Nogmaals hartelijk welkom. Er moeten nog wat mensen komen, maar we gaan toch maar beginnen. Het is intussen bijna 4:15, we hebben een poosje zitten wachten en daar was u niet voor gekomen. We zullen wel zien of de rest nog komt en de zaal dan verder opvult. Welkom dat u hier bent vanmiddag voor de laatste van de Thema Talks. Welcome to Chaim Silberstein, our guest from Israel today. U bent gekomen om naar zijn lezing te luisteren en vanavond hebben we Simon Susan met een heel aardig programma, Patatje Vrede, over leven in Israël. Waar blijft de vrede van Jeruzalem? Dat is het thema voor deze middag. Hij is vertegenwoordiger van de organisatie Keep Jerusalem. In het Hebreeuws staat er een mooie tekst uit Psalm 137. Im eshkachech, als indien ik u vergeet, Jeruzalem, u kent dat woord, vergeet mijn rechterhand zichzelf. Zo heet die organisatie, maar ze hebben daar een Engelse tekst bij geplaatst, namelijk Keep Jerusalem. Wat het inhoudt, dat zullen we vanmiddag horen van onze vriend Chaim. Ik wil graag beginnen met het lezen van die psalm, waar de tekst eronder aan ontleend is. Bid om de vrede van Jeruzalem. Psalm 122. Een pelgrimslied van David. Ik ben verblijd wanneer zij tegen mij zeggen, wij zullen naar het huis van de Heere gaan. Onze voeten staan binnen uw poorten, Jeruzalem. Jeruzalem is gebouwd als een stad die hecht samengevoegd is. Daarheen trekken de stammen op, de stammen van de Heere. Naar de ark van de getuigenis van Israël, om de naam des Heeren te loven. Want daar staan de zetels van het recht, de zetels van het huis van David. Bid om vrede voor Jeruzalem. Laat het goed gaan met hen die u liefhebben. Laat vrede binnen uw vestingwal zijn, rust in uw burchten. Omwille van mijn broeders en mijn vrienden spreek ik nu, vrede zij in u. Omwille van het huis van de Heere onze God zal ik het goede voor u zoeken. Tot zover deze mooie en bekende psalm. Zullen we samen de zegen vragen. Trouwe barmhartige God, God van Abraham, Isaac en Jacob, Vader van onze Heer Jezus Christus. Wij komen samen voor uw aangezicht om u te danken dat wij hier vanmiddag bij elkaar mogen zijn als vrienden van Israël, vrienden van Jeruzalem. Wij danken u dat we in alle vrijheid ongehinderd samen mogen zijn om over dit thema met elkaar van gedachten te wisselen. Wij bidden u, schenk ons een goed samen zijn. Wees in ons midden de kracht en de genade van uw Heilige Geest. En laat het goed zijn om hier vanmiddag bij elkaar te zijn rondom dit thema. Bid om de vrede van Jeruzalem. In Jezus' naam. Amen. Nogmaals hartelijk welkom. Er komen nog een paar mensen binnen, zie ik. Maar het is toch alvast maar begonnen. Als u uw telefoon nog niet uitgezet hebt of stilgezet, doe dat dan alstublieft. Het is een beetje lastig als hij tijdens de bijeenkomst zomaar afgaat. Het programma is dus vanmiddag Chaim Silberstein. Waar blijft de vrede van Jeruzalem? Een vraag die we allemaal herkennen, denk ik. Vanavond hebben we Simon Susan, die de meesten van u wel kennen misschien vanuit zijn column die hij heeft in de krant van Christen voor Israël, onder andere. Met het aardige thema Patatje Vrede over leven in Israël. U ziet dat we een mooie presentatie op de muur krijgen, dat is makkelijk tegenwoordig. Daar zitten Nederlandse ondertitelingen bij, dus een heel groot gedeelte hoef ik niet te vertalen. Dat kunt u gewoon lezen onder de tekst, dat is makkelijk. En wat hij dan verder daarbij zegt, dat zal ik proberen te vertalen. Tenzij u zegt het hoeft niet. Ja, dat vraag ik elke keer, maar dat heeft natuurlijk geen zin. Oké. Chaim, please. Goedemiddag. Shalom. And good afternoon. Goedemiddag. Thank you, Jaap, very much. It's my privilege and my pleasure to be here. Het is een voorrecht voor mij en genoeg om hier te zijn. And Jaap might have told you, if not, I was born in South Africa. Ik heb het nog niet verteld inderdaad, maar hij is geboren in Zuid-Afrika. And I moved to Israel as a Zionist nearly 40 years ago. Ik ben bijna 40 jaar geleden als Zionist uit Zuid-Afrika naar Israël verhuisd. I lived for the first few years in Jerusalem, and today I live in a community in the so-called West Bank, Judea and Samaria, called Beit El.
De eerste 4 jaar heb ik in Jeruzalem gewoond en daarna ben ik gewoond in een gemeenschap op de zogenaamde Westbank, de westelijke oever, Bethel, daar hebt u natuurlijk van gehoord. My wife and I are blessed with 7 children. Mevrouw en ik zijn gezegend met 7 kinderen. And I'm even more blessed that I can devote my life to the holy city of Jerusalem. En ik voel me nog meer gezegend dat ik mijn leven kan wijden aan de heilige stad Jeruzalem. And I'm very grateful to Christians for Israel. Ik ben Christen voor Israël erg dankbaar. Who have invited me this week, and I've been giving lectures all over Holland about this wonderful city, Jerusalem. Die mij dus uitgenodigd hebben om deze week hier in Nederland te zijn en op verschillende plaatsen te spreken over de prachtige stad, de bijzondere stad Jeruzalem. So Jerusalem in Hebrew, what is Jerusalem in Hebrew called? Wat is Jeruzalem, hoe wordt het genoemd in het Hebreeuws? Jerusalem, dat wist u allemaal Jerusalem, natuurlijk. right? And if you've learnt a little bit of Hebrew, als je een beetje Hebreeuws geleerd hebt, you'll know that Jerusalem is a plural. Dan weet u dat Jeruzalem duaal is. A plural, it's... Het is duaal. No, Oké, het is een meervoud. Ik zeg, het is eigenlijk geen meervoud, het is een dualis, een tweevoud. Okay. Implying, that's correct, Jaap was being exact, implying that there are 2 Jerusalems. En dat houdt in dat er 2 Jeruzalems zijn. Ja. Jerusalem shel Mala, heavenly Jerusalem. Het hemelse Jeruzalem hierboven. And Jerusalem shel Mata, earthly Jerusalem. En het Jeruzalem hier beneden, het gewone aardse Jeruzalem. And our goal in life is to try and connect the 2. Ons doel in het leven is om die 2, het hemelse en het aardse Jeruzalem, met elkaar te verbinden. In fact, our goal is to bring God's presence down into the holy city of Jerusalem. In feite is het ons doel om de aanwezigheid van God uit het hemelse Jeruzalem naar beneden te laten komen in het aardse Jeruzalem. And the prophets and the Jewish rabbis tell us that we have to prepare a vessel, the vessel in Jerusalem, and build up Jerusalem so that God's presence can come and rest in it. De profeten en ook onze rabbijnen zeggen dat wij de opdracht hebben om de komst van God naar Jeruzalem voor te bereiden, in Jeruzalem. So the physical building of Jerusalem is a precondition before God will come and rest his presence in Jerusalem. Dus het fysieke opbouwen van Jeruzalem is een voorwaarde waardoor God naar beneden in Jeruzalem kan komen. So therefore today, in today's world of realpolitik, Vandaag in de wereld van de reële politiek we have many challenges to prepare this vessel and keep it whole. Hebben we erg veel uitdagingen om dit inderdaad voor te bereiden en het geheel te houden. And we're going to learn today about some of the challenges and in fact the threats that are facing Jerusalem today. We gaan het vandaag hebben over de uitdagingen en in feite de bedreigingen waar Jeruzalem vandaag mee te maken heeft. So we know that Jerusalem is the heart and soul of the Jewish people and of millions of people around the world. U kunt het dus zien. Let's just look at what Jerusalem means in Judaism. And we see, according to our tradition, even from Adam and Noah and Abraham and many after that, built altars in Jerusalem. Jerusalem existed from the very beginning of the world. Jerusalem is mentioned 641 times in the Torah, in the Tanakh, in the Old Testament, and 108 times the word Zion. 2 temples were built in Jerusalem. We all know that. The second temple was destroyed 2,000 years ago. Jerusalem is and was this political center, the spiritual center, the Jewish center of the land of Israel and of the Jewish people, and remains till today. It's a place that we pray. We pray in the direction of Jerusalem. I'm here in Holland. You can translate this, yeah.
Wij bidden dus ook in de richting van Jeruzalem. Ik ben nu hier in Nederland. And I'm an observant Jew. Ik ben een gelovige Jood. And I pray 3 times a day. Ik bid drie keer per dag. And when I'm here in Nijkerk, I've got to figure out which is the direction of Jerusalem. En als ik dus hier in Nijkerk ben, moet ik uitzien te vogelen wat de richting van Jeruzalem is. So fortunately for smartphones, I've got a compass on my phone. Ik heb het gelukkig op de telefoon, kan het vinden And op de I just telefoon. figure out where south is and I pray. En je kan dus het zuiden vinden en bidden in de richting van Jeruzalem. But according to our sources, wherever you are in the world, you pray in the direction of Jerusalem. Volgens onze bronnen, overal waar je in de wereld bent, bid je in de richting van Jeruzalem. So the question is, when you're in Jerusalem, what direction do you pray? When you're in Jerusalem, what direction? Dus als je in Jeruzalem bent, welke richting bid je dan? And so we pray in the direction of the temple. Dan gaat het in de richting van de Tempelberg. The Temple Mount. And so when we're on the Temple Mount, which direction do we pray? En als we op de Tempelberg staan, welke richting bidden we dan? And we pray in the direction of the Holy of Holies. Dan bidden we in de richting van het Heilige der Heiligen. And the goal is, again, to connect to that connection between heavenly and earthly En Jerusalem. het doel is ook dan om die connectie te hebben, de verbinding te hebben tussen het hemels en het aardse Jeruzalem. In almost all of Jewish rituals, we mention or remember Jerusalem. In alle Joodse rituelen is er altijd sprake van Jeruzalem. So, for example, in huvelik, right, when you get married, if you've ever seen a Jewish wedding or on video, at the end of the wedding, at the climax of the wedding, we take a glass and we put it on the floor and we smash the glass. Have Bij you een seen Joods that? huwelijk, aan het eind van de ceremonie, nemen we een glas en vertrappen dat op de grond. And that's to fulfill the Psalm 137, En dat is om Psalm 137 te gedenken, te which vervullen. says, which is part of the name of my organization, if I forget thee, O Jerusalem. Dat is een deel van de naam van mijn organisatie. Als ik u vergeet, Jeruzalem. And further on it says, if I do not raise Jerusalem above my chiefest joy. Als ik Jeruzalem niet ophef boven mijn diepste vreugden. Verhef boven mijn diepste vreugden. So when we are at the point of our highest joy, which is when we get married, hopefully, Wanneer zijn we op het punt van onze hoogste vreugde? Als we getrouwd zijn, hopelijk tenminste. we remember Jerusalem. Dan herinneren we ons Jeruzalem. And we remember the destruction of the temple. En we herinneren ons de verwoesting van de tempel. And that's why we break the glass. En as a daarom breken we remembrance het of the destruction. glas. Ter herinnering aan de verwoesting van de tempel. When we have circumcision, besnijdenis, De besnijdenis. and after grace after meals, En het dankgebed na de maaltijd. and many on Pesach, on Passover, many, almost all the rituals, the holidays, Shabbat, everything is connected to En Jerusalem. ook rondom de feestdagen, Pesach, alles is rondom Jeruzalem geordend. Korte geschiedenis. Right, a short history. We know, explain what BCE is, please. A 1000 years BCE. BCE, dat weet u denk ik, dat is voor Christus, hè? Voor Right. het begin van de jaartelling. So King David conquered and bought Jerusalem, the Temple Mount, 1000 years before the Common Era. 1000 voor Christus heeft koning David, Jeruzalem veroverd. Mentioned at the very end of the book of Samuel. Aan het eind van het boek Samuel wordt dat vermeld. I'd rather not stand up. Oh, because of the light? Oké. Is that better? Sorry. Oké. I like to be close to my audience, Me too. but our hearts are close. Maar onze harten zijn dicht bij elkaar. The second temple was destroyed in the year 70. De tweede tempel werd verwoest in het jaar 70. And from there began the 2000-year exile, En daarmee begon de 2000 jaar ballingschap. from which we are still suffering. Waar we nog steeds onder lijden. And I had, as I mentioned, I had the privilege to begin
my family's return from exile. Ik had het voorrecht om met de terugkeer van mijn familie te beginnen uit de ballingschap. And we have had millions of Jews that have returned to the Holy Land. En miljoenen Joden zijn intussen teruggekeerd naar het Heilige Land. But there is still a majority, a small majority of Jews living outside of Israel than live in Israel today. Er is nog steeds een kleine meerderheid van Joden die buiten Israël leven, vergeleken met die in Israël leven. And we pray and we act so that we can bring back all the Jews to the land of Israel. Wij bidden en wij handelen erop na, zodat we alle Joden terug kunnen brengen naar Israël. As the prophets tell us, Zoals de profeet zegt, there are two very clear signs of the redemption coming. er zijn twee heel duidelijke tekenen van de verlossing die naderbij komt. The one is the ingathering of the exiles, Het eerste is de inzameling van de ballingen. and the second is the flourishing of the land. En het tweede is het tot bloei komen van het land. And if you visited Israel, you can see unbelievable the flowers, the fruit, the vegetables in lots of quantities, a beautiful change of what it was just 100 years ago. En als u het land bezoekt, dan kunt u zien hoe enorm vruchtbaar het is vergeleken met 100 jaar geleden en hoezeer het al tot bloei gekomen is. So we're living in a very exciting period of the feeling that the redemption is close. Dus we leven in een hele periode vol opwinding, gelovend dat de verlossing nabij is. Back to the map, the Muslims conquered Jerusalem in 638. In 638 hebben de moslims Jeruzalem veroverd. Soon after that, the Crusaders came and conquered the Muslims. Kort daarna kwamen de kruisvaarders en die hebben de moslims weer overwonnen. And then the Muslims conquered the Crusaders again. En toen hebben de moslims de kruisvaarders weer overwonnen. And in 1516, 1516 the Ottomans, Muslims, came and conquered the whole of the Middle East. kwamen de Ottomaanse moslims en die hebben het hele Midden-Oosten veroverd. And they remained in Israel, which was called then Palestine, until 1917. Zij bleven in Israël, dat toen Palestina genoemd werd, tot 1917. And we see here the British conquered, in the end of the First World War, the British defeated the Ottoman Turks in Palestine, in Israel, in 1917. In 1917, aan het eind van de Eerste Wereldoorlog, hebben de Britten, de Ottomanen, de Turken in Israël overwonnen, verslagen. That was the end of the Ottoman rule in the Middle East. Dat was het einde van de Ottomaanse bloei in het Midden-Oosten. Today, the leader of Turkey, Erdogan, is trying to return that. Vandaag probeert de leider van Turkije, Erdogan, dat weer terug te brengen, die Ottomaanse grootheid. I hope he doesn't succeed. We hopen dat hij daar niet in slaagt. So, when the Allies defeated the Germans and the Turks after the First World War, Toen de geallieerden de Turken en de Duitsers overwonnen na de Eerste Wereldoorlog, the British first issued the Balfour Declaration. Hebben de Britten, de Engelsen, de Balfour Declaration uitgegeven. U bekend natuurlijk. Which was a very important document recognizing Een heel belangrijk document. Recognizing the Jewish right to come back to their homeland. Die het Joodse recht om terug te keren in het vroegere thuisland erkende. We all know that the Bible, when we read the Bible, the Old Testament, that God promises the Jewish people that their land is Eretz Israel, the land of Israel. We weten allemaal uit het Oude Testament dat God heeft gezegd dat het land van de Joden Eretz Israël hun land is. And that is an eternal right that nobody can take away from us. En dat is een eeuwig recht dat niemand ons kan afnemen. However, many people say to us, but what rights do you have under international law? Wat mensen ook tegen ons zeggen, wat voor recht hebben jullie eigenlijk onder de internationale wet? So we see some examples. We zien een paar voorbeelden. From 1920, 1922. Van 1920, 1922. And we see, I'm not going to go into detail, but you can see here, even under international law, the Jewish people in the state of Israel have legal rights to the land of Israel. Maar u ziet hier in deze opsomming dat zelfs onder het internationale recht
Joden het internationale recht hebben om zich te vestigen in het land. And my friend Andrew Tucker from the International Christians from Israel is a world expert on that topic if you want to get more information. Tucker, u kent hem natuurlijk wel, denk ik, van International, die zich met deze zaken bezighoudt, is een expert op dit terrein. Dus u kunt hem alles vragen wat dat betreft. Hij is net weg. Maar But we can see from the left map the mandate for Palestine. Links zien we het mandaat voor Palestina, 1922. The League of Nations promised the Jewish people, De Volkenbond heeft het Joodse volk beloofd. west of the Jordan River, that land will be under law belonging to the Jewish people. Dat het gebied ten westen van de Jordaan wettig aan het Joodse volk zou toebehoren. And it appointed the British to be a trustee and mandatory to help the Jewish people reach statehood. En het Britse volk kreeg dus de opdracht kreeg het mandaat om dat voor te bereiden. Unfortunately, the British were not that loyal to that mandate, and in many cases supported the Arabs and not the Jews. Jammer genoeg waren de Britten niet echt altijd loyaal aan dat mandaat. In veel gevallen hebben ze de Arabieren bijvoorbeeld bevooroordeeld. Nee, hoe noem je dat? Bevoorrecht boven de Joden. And in 1948, when the mandate ended, In 1948, toen het mandaat afliep, Israel under Ben Gurion immediately declared independence on the 14th of May 1948. heeft Israël 1948 direct onder Ben Gurion de onafhankelijkheid uitgeroepen van de staat Israël. By the way, it's wonderful for me when I come to the center. The hall upstairs is called the Ben Gurion Hall, and this hall is called the Jerusalem Hall. I feel at home. Ik vond het fantastisch toen ik hier het gebouw binnenkwam. De zaal boven, de kantine, is de Ben Gurion zaal. En deze zaal heet de Jeruzalemzaal. Ik voel me helemaal thuis. When we declared independence, 5 Arab armies attacked the young state of Israel. 5 Arabische landen vielen de jonge staat Israël aan na het uitroepen van de zelfstandigheid. It was Israel's most difficult war. Dat was de moeilijkste oorlog voor Israël. And 1% of all the Israelis were killed in that war. 1% van alle Israëli's werden in die oorlog gedood. 6,000 out of 600,000. 6000 van de 600.000 die er toen de Joodse gemeenschap vormden. Many of them had just got off the boat from the Holocaust in Europe. Vele van hen waren juist van de boot afgestapt, ontkomen aan de ellende in Europa van de oorlog. And the end of that war, Israel met the Jordanians and they took a green pen and drew a line where the Jordanian forces were and where the Israeli forces were. Aan het einde van deze oorlog hebben de Jordaniërs en de Israëli's elkaar ontmoet. En met een groene pen hebben ze een lijn getrokken waar het Jordaanse leger en het Israëlische leger zou ophouden. These were not international borders. Dat waren geen internationale erkende grenzen. But ceasefire armistice lines. Maar een staakt het vurenlijn. And those lines delineated the area where the Jordanian forces were and where the Israelis were. En die lijn gaf dus aan waar de Jordaanse leger was en waar het Israëlische leger was. And that map that was drawn is the map on the right-hand side. En dat is the grenzen of 1949. De kaart die u rechts ziet, de grenzen van 1949. Dat zijn natuurlijk geen grenzen zoals u net zei. That area we call by its biblical name Judea and Samaria. Wij noemen dat gebied met de Bijbelse naam Judea en Samaria. But most of the world knows it as the West Bank. Maar het grootste deel van de wereld kent dat gebied als de Westbank. Westoever. And part of that area that the Jordanians controlled. Deel van dat gebied dat onder controle van de Jordaniërs stond. Was biblical Jerusalem and East Jerusalem. Was het Bijbelse Oost-Jeruzalem. And this is what Jerusalem looked like under the Jordanian occupation. En zo zag Jeruzalem eruit onder de Jordaanse bezetting. The yellow area was the Jordanian occupation. Het gele gebied was de Jordaanse bezetting. Which, by the way, was illegal because they had illegally attacked us. Dat was overigens illegaal. And crossed over the river to attack the Israelis. Want zij waren over de rivier getrokken en hadden ons illegaal aangevallen.
they accuse Israel of being occupiers of their own land. Zij hebben Israël ervan beschuldigd om bezetters te zijn van hun eigen land. But truly, they were the occupiers for 19 years. Maar in waarheid waren zij de bezetters 19 jaar lang. So what we see is that area over there Dat was gedeelte Jerusalem dus until was 1967. Jeruzalem tot 1967. Right? And this area is what today we call Western Jerusalem. Het andere deel is dus wat we West-Jeruzalem noemen. You can also see it on the maps that we prepared. U kunt het ook op de kaart zien die u op de stoel vindt. The blue area over here, where it says Western Jerusalem. Het blauwe gedeelte, West-Jeruzalem. In the Six-Day War, In de Zesdaagse Oorlog we liberated many areas from our enemies. hebben we veel gebied veroverd, bevrijd van onze vijanden. It was an unbelievably miraculous war Het was echt een ongelooflijke, wonderlijke oorlog. of biblical proportions. Bijbelse proporties zou je kunnen zeggen. Think about it. Israel captured more than 3 times its own size. Stel je eens voor, Israël heeft toen meer dan 3 keer de eigen omvang bezet. Niet bezet, maar overwonnen. In 6 Ingenomen. days. In 6 dagen. And Jerusalem was liberated in 2 days. Jeruzalem was in 2 dagen bevrijd. And after the war, Israel redrew the new borders of Jerusalem. Na de oorlog heeft Israël de grenzen van Israël opnieuw getekend. Here we see a famous picture of the paratroopers from the Mount of Olives overlooking the old city before they went in. Beroemde foto van de parachutisten die voordat ze de oude stad binnentrokken. And here the famous picture of the paratroopers arriving at the Western Wall and the famous statement, Harabayit Beyadenu, the Temple Mount is in our hands. Toen ze uitriepen, Harabayit Beyadenu, de tempelberg is in onze handen. After that war, we redrew the borders of Jerusalem, which look like this today. Daarna hebben wij dus de kaart opnieuw getekend, de grenzen opnieuw getekend en zo ziet het er nu uit. Which you also have in your brochures here. Dat hebt u dus ook op dat papier. Many people are confused when they hear about the borders of Jerusalem. They hear about West Jerusalem, East Jerusalem. The Palestinians demand a Palestinian state with East Jerusalem as its capital. It is confusing. Veel mensen raken in verwarring als het gaat om West-Jeruzalem en Oost-Jeruzalem. De Palestijnen wensen een Palestijnse staat met Oost-Jeruzalem als de hoofdstad. So let us understand the borders. Laten we de grenzen goed begrijpen. The black line that we see, the black line going around the city, that is the municipal border today, including this green line. De zwarte lijn, dat is de gemeentegrens vandaag. Right? All that area Heel dat gebied was changed after 1967, and that is the current municipal border of dat Jerusalem. is dus allemaal veranderd na 1967 en dat is op het moment de gemeentegrens van de stad Jeruzalem. And this area, which was Jerusalem before 1967, is what we dat call je- today West Jerusalem. Dat Jeruzalem van voor 1967 is nu dus West-Jeruzalem. Therefore, the definition of East Jerusalem will be the area between the black line and the green line. Dus de definitie van Oost-Jeruzalem is dat gebied tussen de zwarte en de groene lijn. All this area over here is the area that they call East Jerusalem. Heel dat gebied noemen ze Oost-Jeruzalem. And you can see in the map there are yellow areas and blue areas. En u ziet gele en blauwe gebieden op de kaart. The yellow areas are where Arabs live, and the blue areas are where Jews live. De gele gebieden, daar wonen Arabieren, de blauwe, daar wonen Joden. And just you can see that the Jewish and Arab presence in Eastern Jerusalem is intertwined. U ziet heel goed dat de Joodse en de Arabische aanwezigheid in Oost-Jeruzalem door elkaar loopt. So what do you think the greatest threat facing Jerusalem is in the next 10 years? Hoef ik niet te vertalen. Wie geeft het antwoord? Afname van de Joodse bevolking. The decrease of the Jewish
Population. Okay. Yes, that's a big problem. Not just in the next 10 years, it's in the last 30 years. De huizenprijs is ook een groot probleem. En nu That's zei right. dus de vermindering van de Joodse aanwezigheid. Ja. Threats of Iran. That's correct, although that's all of Israel, not just Jerusalem. Maar dat That's geldt correct. heel Israël, niet alleen Jeruzalem. Ladies and gentlemen, if you look, we'll see it soon but if you look on the demographic table, Als je naar de demografische tabel kijkt, right, we see a very interesting table showing the Jewish, Muslim, and Christian presence in Jerusalem we zien dus een heel duidelijk overzicht van de Joodse, christelijke en moslim aanwezigheid in Jeruzalem for over 170 years. gedurende 170 jaar. And on the right-hand column, you can see the Arab population of Jerusalem, the Muslim population, in percentages. En aan de rechterkant zie je dus de moslim aanwezigheid in percentages. And if you look at the bottom, you can see that in 2015, the Arabs constituted 38% Je of the ziet dat population in of Jerusalem. 2015 de Arabieren 38%. 38% van de bevolking uitmaakten. Today, it's already 40%. Op het moment is het al 40%. Right. And this lady and you were both correct En u had that allebei gelijk. Jews have been leaving Jerusalem for many Joden years, hebben al jarenlang verlaten Jeruzalem. mostly because of unaffordable housing and lack of employment opportunities. Meestal vanwege de onbetaalbare huizen en gebrek aan werkgelegenheid. Arabs have been coming to Jerusalem En de Arabieren komen naar Jeruzalem because of employment opportunities and because they build illegally, which the Israeli government does nothing about. vanwege werkgelegenheid en vanwege het feit dat ze illegaal bouwen zonder toestemming van de Israëlische overheid. So what's happened over the last 30 or more years is that the Arab population relative to the Jewish one has been growing. Wat we dus de laatste 30 jaar zien is dat de Arabische bevolking in vergelijking met de Joodse groeit And continues to grow. en doorgaat te groeien. And unless we do something about it, in 10 or 12 years, there will be parity. It will be 50-50. En tenzij we daar iets aan doen, is het in 10 jaar ongeveer parallel. I believe that this is the greatest threat Ik geloof dat dat de grootste bedreiging van Jeruzalem is. facing Jerusalem today, Waar Jeruzalem vandaag mee te maken heeft. because if the Arabs decide to participate in the municipal elections, Als de Arabieren besluiten om deel te nemen aan de verkiezingen voor de gemeenteraad, which up to now most of them do not do, tot op dit moment doen de meesten dat niet, we could see this result. dan zouden we dat resultaat zien. Tja. In these last elections, just a year ago, De laatste verkiezingen, een jaar geleden, for the first time ever, Arabs participated in the municipal elections of hebben de Jerusalem. Arabieren voor het eerst deelgenomen aan de gemeenteraadsverkiezingen. They have begun to understand Ze begonnen te begrijpen that their strongest weapon is not the missile or the knife, dat hun sterkste wapen niet het mes is, het wapen, but democracy. maar democratie. And even though only a few thousand voted this time round, Hoewel maar een paar duizend deze keer gestemd hebben, the next time Hamas and Fatah could change their policy and say, okay, vote. zouden de volgende keer Hamas bijvoorbeeld hun politiek kunnen veranderen zeggen, en tegen de mensen zeggen stem. And we know what kind of consequences that will bring En to we weten Jerusalem. wat voor consequenties dat zal brengen. So we explained how this can happen. Again, we take a look at the demographic table. Kijk nog een keer naar die demografische tabel. I'm just going to move quickly through this because we already explained it. But as I said, we can see that the majority of Arabs came to Jerusalem after 1967. De meerderheid van de Arabieren kwamen naar Jeruzalem na 1967. Contrary to what they say in their propaganda speeches, that the Israelis killed them,
uprooted them from their homes, raped them, expelled them. In tegenstelling tot wat ze in hun propaganda zeggen, dat de Joden ze van hun huizen beroofd hebben, vermoord hebben enzovoort. The numbers tell a different story. De getallen vertellen een ander verhaal. And in fact, the growth of the Muslim population in Jerusalem has been quicker than the growth of the Jewish population because Jews have been leaving. De groei van de moslimbevolking is dus sneller gegaan dan die van de Joodse bevolking vanwege het wegtrekken van Joden. So let's sum this section up and look again at the Municipal Map of Jerusalem. Here we see Western Jerusalem and Eastern Jerusalem. West- en Oost-Jeruzalem zien we hier op deze kaart. Right? Western Jerusalem, Eastern Jerusalem between the green line and the black line. Tussen de groene lijn en de zwarte lijn. The red areas are where Arabs live, and the dark blue areas are the new Jewish neighborhoods built after 1967. Die blauwe gebieden zijn nieuwe Joodse gebieden na 1967 gebouwd, de andere Arabische gebieden. Let's look at the numbers. Current population. Kijk naar de getallen van de huidige bevolking. About 268,000 in Western Jerusalem, Jews. Almost no Arabs in Western Jerusalem. Bijna geen Arabieren in West-Jeruzalem, 268.000 Joden. The only Arabs living in Western Jerusalem today are usually those from the LGB community that are fleeing from their societies to save their De lives. meeste Arabieren die in West-Jeruzalem wonen zijn degenen van de LGB-gemeenschap die uit het oosten vluchten vanwege het feit dat ze daar niet geduld worden. There are between 220,000 and 250,000 Jews living on the eastern side of Jerusalem today. 220.000 Joden wonen er aan de oostkant, het oostelijke deel van Jeruzalem. Most people think when they hear East Jerusalem, they think it's completely Arab. De meeste mensen denken als ze over Oost-Jeruzalem horen dat het compleet Arabisch is. And it's very important for all of us to understand that 45% of all the Jews in Jerusalem live on the eastern side of the Maar het city. is belangrijk voor ons om ons te realiseren dat 45% van alle Joden in Jeruzalem wonen in het oosten van Jeruzalem. And we can see over here in percentages, this was 2 years ago, Percentage van 2 jaar geleden. 39% of Arabs, and of the Jewish population, 33% of the total Jewish population in the west, and 28% in the east. 28 in het Oost-Jeruzalem, 33 in het westen en 39% Arabieren. So this is the demographic makeup of Jerusalem today. Zo ziet Jeruzalem er vandaag demografisch gesproken uit. Jerusalem is the core battle of the Palestinians. Dat is het hart van het gevecht van de Palestijnen. We liberated Jerusalem in 1967, and they want to liberate it from us. Wij hebben Jeruzalem bevrijd in 1967 en zij willen het bevrijden van ons. What are their methods? Wat zijn hun methodes? Nou, u kunt het lezen. And we see that there are 3 or 4 main methods that they're using. Number 1, terrorism. In de eerste plaats terrorisme. Diplomatic and propaganda. Diplomatie, propaganda And demography. en demografie. Each of them has got its own goal, but the final goal is to uproot us from our Elk heeft land. zijn eigen doel, maar gezamenlijk is het doel om ons eruit weg te halen. Let's look at terrorism. We know about the last 5 years have been a terrible period of terrorism in and around Jerusalem. De laatste 5 jaar is een periode van vreselijk terreur, geweld geweest in Jeruzalem. Unfortunately, my family was also victims of such terror attacks. Jammer genoeg was ook mijn familie slachtoffer van terreuraanvallen. My daughter Shira and her husband Amichai, who were just married for 10 months, were standing at a bus stop just under a year ago outside the community of Ofra, which is just north of Jerusalem, on the last night of the festival of Hanukkah, and terrorists drove by in a car and opened fire on my pregnant daughter, who was 7 months pregnant, and she was mortally wounded, as was my son-in-law, and
Fortunately, my daughter survived, but she was very severely injured and almost lost her life. U hebt het gelezen. Unfortunately, the baby, who was delivered in a C-section at the hospital, did not survive. And he died after 3 days. He was going to be my first grandchild. Het was mijn eerste kleinzoon. And my children's first child. En het eerste kind van onze kinderen. The process of healing has been long. But Het proces van genezing heeft lang geduurd. While they were in the hospital, there was world interest and praying that the baby would survive and that my children would heal. Ze stonden in de belangstelling van heel de wereld en veel mensen baden om de genezing van het kind, van de baby. And the goal of terrorism is to try and break us. Het doel van het terrorisme is om ons te breken. But my son-in-law Amichai, at the press conference, said the following. Dit zei dus zijn zoon bij de persconferentie. He said, they can drive us over, they can stab us, they can shoot us, but they will not break us. Duidelijk. And we know that their goal is to break us. Wij weten dat hun doel is om ons te breken. And therefore we need to be strong. En daarom moeten we sterk zijn. And if they want to uproot us from our land and from Jerusalem, En als ze ons uit het land en uit Jeruzalem weg willen hebben, we need to plant our roots even deeper. Dan moeten we onze wortels nog dieper doen wortelen. And be stronger about our land. En sterker zijn. And keep Jerusalem even more united and secure. En Jeruzalem nog meer veilig en één maken. And that is how we will defeat the terrorists. En dit is hoe wij zullen verslaan het terrorisme. And today, just before I came here, I got a phone call from my daughter. Vandaag, net voordat ik hier kwam, heb ik een telefoontje van mijn dochter gekregen. Who told me she was back in the hospital. Die me vertelde dat ze weer in het ziekenhuis was. When the terrorist shot her, the bullet went in over here. De kogel kwam daar binnen toen ze beschoten werd. And came out this side, causing a 15 centimeter exit wound. Kwam daaruit met een wond van 15 centimeter. Which nearly killed her. Die haar bijna heeft gedood. She lost 5 liters of blood. Ze verloor 5 liter bloed. It went through her femoral artery and broke it, ruptured it. De wat? It ruptured her femoral artery, which is the main artery in hoe heet het ook weer? Slagader natuurlijk. Bijna gebroken, ja. Fortunately, the Magen David Adom, the ambulance service medics, were close by and saved my daughter's life. De Magen David Adom, die hebben haar gered en haar leven ook gered. But yesterday, one of the scars of my daughter broke open, and so she had to go back to the hospital today. Gisteren brak dus een van de littekens open en ze moest terug naar het ziekenhuis. But we continue to pray and we appreciate your prayers also. Maar wij gaan door met gebed en wij stellen het op prijs als u ook voor ons bidt. We'll have a fast and full recovery, please God. We hebben een goede God die ons snel zal genezing geven. Terrorism is painful, but it will not destroy us. Terrorisme is heel pijnlijk, maar het zal ons niet verwoesten. The second method they use is propaganda. Tweede methode die ze gebruiken is propaganda. And diplomacy. En diplomatie. And I'm sure you know that what they say to their own people in Arabic is very different to what they say to the West. En u weet wel, denk ik, dat wat zij tegen hun eigen publiek in het Arabisch zeggen heel wat anders is dan wat ze tegen het mensen in het Westen zeggen. I just want to show you some short videos of what they say to themselves in Arabic. It's got English subtitles. Ik zal een paar video's laten zien van wat ze tegen hun eigen volk zeggen, Engels ondertiteld. أنت توافق على أن هناك أماكن مقدسة للمسلمين ولليهود وللمسيحيين صحيح في القدس؟ لا يوجد لليهود، لا يوجد لليهود. أنا ما قلت لليهود. يوجد لليهود أماكن مقدسة في القدس نهائيا؟ لا يوجد. طيب. هم يستحدثون كنسا، يبنون كنسا جديدة، لكن ما لهم آثار. طيب. لأنه لهم. نحن من شرفة منزلنا نطل على القداسة من ناحية
وعلى الإثم والدنس فوقها نحن نرسم خرائطنا الجديدة. وحين يختفون من الصورة كمرحلة لا تذكر من صفحات تاريخ مدينتنا، هنا سيقام حي المغاربة. إسرائيل إذا انسحبت من القدس، إسرائيل إذا خلعت المستوطنات، إسرائيل إذا زاحت الجدار، إيش إسرائيل بيكون؟ إسرائيل بتنتهي إنه لا يمكن تحقيق الفكرة الملهمة أو الهدف الكبير دفعة واحدة. U hebt het denk ik wel begrepen. Korte samenvatting even. Er werd gesteld in deze video's dat Joden niks in Jeruzalem te zoeken hebben. Jeruzalem is helemaal geen heilige stad voor de Joden. Ze bouwen wel synagoges, maar er is helemaal geen enkel archeologisch en historisch bewijs. Dat wordt voortdurend gezegd in de Arabische propaganda, dat de Joden er iets mee hebben. Joden hebben dus niks te zoeken in Jeruzalem. Ze zullen uit Jeruzalem, uit de omgeving, uit de settlements verdreven worden en wij zullen overwinnen. Dat was de boodschap van deze video's. This man, by the way, was the Palestinian ambassador to Lebanon. Dat is de Palestijnse ambassadeur in Libanon. So, in their own language, they reveal what their true goals are. In hun eigen taal maken ze dus duidelijk wat hun eigenlijke doelen zijn. And we need to know that we must stand up to them and not allow that to happen. En wij moeten er zeker van zijn dat we daar tegenop staan en ze niet toestaan om dat doel te bereiken. We mentioned the third method they use is demographics. Derde doel is de demografie, derde methode, demografie. And we said that 40% of the population inside Jerusalem today are Muslims. 40% van de bevolking binnen Jeruzalem moslims vandaag. By the way, if you look on your demographic table, dus als je kijkt naar die tabel, you'll see that from 1948 to 1967, when the Jordanians controlled the area, van 1948 tot 67, toen de Jordaniërs dat gebied beheersten, the Christian population of Jerusalem halved. Is de christelijke bevolking van Jeruzalem gehalveerd. Because they oppress all other religions. Want zij onderdrukken alle andere religies. After we liberated Jerusalem in 1967, nadat we Jeruzalem bevrijd hebben in 1967, the Christian population returned to 25,000. Ging de christelijke bevolking terug naar 25.000. And in fact, Israel is the only country in the Middle East today where the Christian community is growing. En Israël is het enige land in het Midden-Oosten vandaag waar de christelijke bevolking groeit. But the Muslim population in Jerusalem, as I mentioned, has been growing very quickly. Maar zoals ik al gezegd heb, de moslimbevolking van Jeruzalem is heel snel gegroeid. As you also see in many capitals of Europe. Zoals we dat ook zien in een heleboel steden, hoofdsteden in Europa. Besides their growth inside Jerusalem, los van de groei binnen Jeruzalem, what they also want to do is to connect Jerusalem with Ramallah in the north. Wat ze ook willen is Jeruzalem verbinden met Ramallah in het noorden. And Bethlehem in the south. En Bethlehem in het zuiden. And to create a territorial strip from north to south. En zij maken een soort van territoriale stripverbinding tussen noord en zuid. Which would strangle Jerusalem from all directions. Dat Jeruzalem aan alle kanten zal omgeven. Incapsuleren. So what are the possible solutions? Wat zijn de mogelijke oplossingen? Negotiation. Onderhandelingen. End of conflict. We saw what happened with the Oslo Accords. Einde van het conflict. We zien wat er gebeurd is met het Oslo-akkoord. President Clinton, Yitzhak Rabin, the Prime Minister of Israel, and Yasser Arafat Clinton, in 1993. Rabin en Arafat in 1993. The result of the Oslo Accords was the murder of 1,500 Israelis. Het resultaat van die Oslo-akkoorden was de dood, het moorden van 1500 Joden. Negotiation was not successful. Die onderhandelingen waren absoluut niet succesvol. Another idea that came up was the idea of unilateral withdrawal. Ander idee was het eenzijdige terugtrekking. We saw that was tried in Gaza in 2005. We hebben gezien hoe dat geprobeerd is in Gaza in 2005. The test case of Gaza showed us
that the result was 15,000 rockets fired on Israel after the Testcase withdrawal. van Gaza vertelt ons dat het resultaat is 15.000 raketten die vanuit Gaza Israël binnenvielen. There are two areas in Jerusalem from which we have partially withdrawn. Er zijn 2 gebieden in Jeruzalem waar we gedeeltelijk uit teruggetrokken zijn. If you look on your maps over here, Als je op de kaart kijkt, you'll see there's a red line, je ziet daar een rode lijn. and that shows the security fence, the security barrier that has been built around Jerusalem. En dat geeft het veiligheidshek aan dat rondom Jeruzalem gebouwd is. You can see on the very north of Jerusalem, En het uiterste noorden van Jeruzalem kun je the zien. red line is bold, Dan zie je dat die rode lijn stevig is, dik is. right? And there's a village there called Kafr Akab. Dat is een dorp, Kafr Akka. You can see that it's outside the security line, Dat ligt dus buiten de veiligheidshek, but still inside the black line, still inside maar the nog municipal steeds boundary. binnen de zwarte lijn, de gemeentegrens. In the middle of Jerusalem, where my finger is, you can see there's another neighborhood In het midden van Jeruzalem, waar mijn vinger is, daar kun je zien dat er een andere buurt is. where it says the Shuafat refugee camp. Dat is het Shuafat vluchtelingenkamp. Also, outside the security barrier, Ook buiten de veiligheidsgrens, but still inside Jerusalem. maar toch binnen Jeruzalem. Israel, because it built the security barrier, partially withdrew from those neighborhoods. Omdat Israël dus die veiligheidsbarrière, veiligheidshek gebouwd is, gedeeltelijk teruggetrokken uit dit gebied. So we have had a taste of what it would be if Israel would divide Jerusalem and vacate certain areas. Dus we konden een beetje proeven van wat er zou gebeuren als Israël zou besluiten zich terug te trekken. I want to show you a short clip Ik zal u iets laten zien of a funeral that happened in the Shuafat refugee camp van een begrafenis in Shuafat vluchtelingenkamp 2016 2016. after a terrorist was eliminated when he killed an Israeli and the security forces eliminated him. Een terrorist werd gedood door de soldaten, Israëlische soldaten. So let's see what the funeral looked like, and pay attention, this is a neighborhood still inside Jerusalem. Kijk, en realiseer je dat dat dus een buurt is helemaal in het hart van Jeruzalem. Imagine if we would pull out of all 28 Arab neighborhoods of Jerusalem. Stel je eens voor dat wij ons zouden terugtrekken uit alle Arabische buurten in Jeruzalem. We would create a new Gaza Strip in the heart of Jerusalem. Dan zouden we een nieuwe Gazastrook creëren in het hart van Jeruzalem. And we would see a repeat of what happened in 1949 when the Jordanians used to shoot on Western Jerusalem. 25% of the Jews of Jerusalem fled Jerusalem. En we zullen een herhaling zien van wat er in 1949 gebeurde toen de Jordaniërs op West-Jeruzalem schoten. 25% van de bevolking West-Jeruzalem is toen weggegaan. Unilateral withdrawal is not a good idea. Eenzijdige terugtrekking is geen goed idee. So we have to listen to Ben Gurion. Dus we moeten naar Ben Gurion luisteren. If a land has a soul, Jerusalem is the soul of Israel. Duidelijke uitspraak. Jerusalem united is our best and only option. Het verenigde Jeruzalem is onze beste en enige optie. This is an Arab resident of Jerusalem being interviewed on TV explaining how he feels אני about אומר Jerusalem. לך, מה אתם רוצים? אנחנו רוצים להישאר מעודק חולה כן. במזרח ירושלים, כן. לחיות במזרח ירושלים מתחת לרבנות של מדינת ישראל. עד אחריות, שמדינת ישראל תיקח את האחריות שלה במזרח ירושלים, לא כמו שהשאיר אותנו בעבר. עכשיו, הרשות הפלסטינית היא לא הצליחה בשטחים, היא לא תצליח גם במזרח ירושלים. לא מאמינים ברשות הפלסטינית? אנחנו, את האמת, אתה שואל אותי כי מדבר באופן פרטי על עצמי, כן, אנחנו לא מאמינים ברשות הפלסטינית. אוקיי, אז זאת אמירה מעניינת. אני רוצה לשאול לך באופן אישי,
עם מי אתם מזוהים יותר? עם הצד הישראלי או עם הצד הפלסטיני? אנחנו מזהים יותר מהצד הישראלי, ואתה רואה את זה בחיי יום יום, שאנשים אפילו תשאל כל בן אדם במזרח ירושלים, האם אתה מוכן לוותר על תעודה כחולה שלך ולעבור לתעודה כתומה של הפלסטין? אף אחד לא רוצה להסגיר את התעודה הזאת שלו ולהחזיר אותה. וכשאתה רואה ברחוב, בשכונות במזרח ירושלים, מהומות והתפרעויות, זריקות אבנים, זריקות בקבוקי תבערה, איך אתם מתייחסים לדבר הזה? כאמור, כלפי כוחות הביטחון. אני אגיד לך, יש הרבה שלא רוצים את זה, אבל רוב האנשים מפחדים לדבר ולצאת בטלוויזיה ולדבר ולגנות. כן. שהם מפחדים מאיומים בלתי ישירים מהצדדים של השלטונות האחרות. לכן, אנחנו, את האמת, אנחנו רוצים לחיות בשלום. ורוב האנשים, 90% רוצים לחיות מתחת לשלטון מדינת ישראל. U hebt denk ik wel begrepen wat er hier gezegd wordt. Dus een Arabische bewoner van Jeruzalem die voor de televisie werd geïnterviewd en heel duidelijk aangaf dat hij de voorkeur gaf aan het Israëlische bestuur en dat hij niet wil dat Israël zich terugtrekt. De Palestijnse autoriteit heeft er helemaal niks van gemaakt, zegt hij heel kort samengevat. En hij zegt zelfs dat 90% van de bevolking, de Arabische bevolking van Jeruzalem, liever onder Israëlische autoriteit leeft dan onder Palestijnse Arabische autoriteit. So the interesting thing is that Israel wants to keep Jerusalem united. The Arabs, most of the Arabs living in Jerusalem today do not want to live under Palestine. They want to live under Israeli sovereignty. Israël wil graag het onverdeelde Jeruzalem houden en deze man zegt dus dat het merendeel van de Arabische bewoners van Jeruzalem dat ook willen en onder Joods-Israëlisch bestuur. But there is much international and local pressure to divide Jerusalem, led by the European Union. Maar er is erg veel druk om Jeruzalem te verdelen onder leiding van de Europese Unie. And unfortunately also Holland is in favor of dividing Jerusalem today. En jammer genoeg is ook Nederland voor de verdeling van Jeruzalem. Dat wil zeggen onze regering. This is what a divided Jerusalem would look like. Zo ziet een verdeeld Jeruzalem eruit. As I mentioned with that Gaza Strip reality, right, going through the middle. Zoals ik het heb laten zien, dat filmpje over de Gazastrook. And that's a united Jerusalem. Dat is het verenigde Jeruzalem. So, I want to finish off. Ik wil gaan afsluiten. Just to summarize, as I mentioned, some of the threats and challenges that are facing Jerusalem today. Samenvatting, sommige van de uitdagingen waar Jeruzalem mee te maken heeft. Everything you have over here is on your pages too. U hebt het allemaal op uw papier. And we've spoken about most of it also up to now. En we hebben het bijna ook allemaal besproken tot nu toe. We spoke about the results, the implications of dividing Jerusalem. De gevolgen van een verdeling van Jeruzalem. The demographic implications. Demografisch, veiligheid. Security, holy sites also. And I want to end off now with a short 4-minute video which sums up all of these issues. Ik zal nu met een korte video afsluiten die het allemaal samenvat. And we managed to put in Dutch subtitles in the video also. Okay. And we'll watch that as we finish off. Sorry, just one other point. My organization... Nog een ander punt. Mijn organisatie... Keep Jerusalem. Keep Jerusalem. Has confronted these difficult issues and wrote policy which we submitted to the government about what we can do about the problem. Hij heeft zich bezig gehouden met deze problematiek en een studie gemaakt en dat aan de regering en de autoriteiten doen toekomen. Also written on your pages over here in summary form. Ook samengevat op uw papier. Known as the Jerusalem Shield Program. Het Jerusalem Shield, de bescherming van Jeruzalem, programma bescherming van Jeruzalem. We deal with demography, security and municipal issues. Dus de dingen die al genoemd zijn. So let's take a look at the movie. Nu even naar de film. Jerusalem, the cradle of Judeo-Christian heritage. Beneath the surface of this modern multicultural city lies a major challenge which threatens its future. Currently 40% of Jerusalem's population are Arabs. It is a matter of time before extreme Islamic groups exploit the democratic system to take control of Jerusalem.
These images portraying a potential hostile political takeover were produced by a left-wing organization, equally aware of these inherent threats. It is time to face Jerusalem's challenges before it is too late. Jerusalem is a mosaic of Jewish and Arab neighborhoods. Over the last 3 decades, there has been a massive wave of illegal building in Arab neighborhoods, aiming to create geographic contiguity, from Ramallah in the north to Bethlehem in the south, cutting through the eastern Jerusalem. This creeping crescent of Palestinian expansion is strangling Jerusalem's urban development. The accelerated population growth in Arab neighborhoods dramatically exceeds the growth of Jewish neighborhoods, which suffer from the lack of affordable housing solutions and employment opportunities. 2 Arab neighborhoods of Jerusalem, which are located outside the security barrier, have become Hamas strongholds with high crime rates and almost no Israeli governance. There are approximately 250,000 Jews and 320,000 Arabs living in East Jerusalem, which the Palestinians want as their capital. So, will dividing Jerusalem and handing over the Arab neighborhoods to the Palestinians solve the urban demographic and security challenges? Quite the opposite. Geographically, an Israeli withdrawal would strangle the city and stifle urban development. Demographically, Jewish negative immigration would increase as it had when the city was divided in 1949. At the same time, Arabs would move to the Israeli side in order to continue enjoying democracy and full political rights, both of which would be denied to them under the Palestinian Authority or Hamas. This point was clearly stated by an independent American survey. Security. A withdrawal would create a void, which would quickly be filled by Islamic terror forces, putting them in extreme proximity to Jewish neighborhoods, while Israel's ability to respond would be limited. Division would also leave the holy sites at the mercy of Islamic extremists, jeopardize freedom of access, and embolden jihadists worldwide. So how can Jerusalem be safeguarded? The Jerusalem Shield program proposes a democratic, safe, and realistic solution for these urgent challenges. A massive increase in housing would create affordable solutions for Jewish residents and reduce Jewish emigration from the city. A construction wave in specific areas would create wedges in the corridor between Ramallah and Bethlehem and enable Jerusalem's urban development. In addition, Israel must expand the municipal borders of Jerusalem. Satellite Jewish communities outside the current city limits would become part of a greater Jerusalem municipality. At the same time, the neighborhoods of Kafar Akeb and Ras Hamis Shuafat refugee camp, which are outside the security barrier, would become separate Israeli municipalities and not part of Jerusalem. This would strengthen the Jewish majority and democratic character of the city. Security. Israel would retain and exercise its sovereignty in all areas and continue to guarantee the safety and free access of worshippers of all faiths at the holy sites. Jerusalem is running out of time. It is in our hands to secure her future. So just to sum up, our goal in Keep Jerusalem with this policy is to increase the Jewish population. Dus ons doel is om de Joodse bevolking van Jeruzalem te vergroten, versterken. From 60-40 today to 85-15. Van 64 tot 85%. With 3 main recommendations. Met 3 aanbevelingen. Number 1, a big construction wave increase. Een toename van de bouw, huizenbouw. And already the government, thank God, has announced an increase of 40,000 new units in Jerusalem in the next 10 years. En de regering heeft al aangekondigd 40.000 nieuwe
woningen te bouwen in Jeruzalem. The second recommendation is the expansion of the municipal borders of Jerusalem to create a greater Jerusalem. Tweede is het uitstrekken van de gemeentegrenzen van Jeruzalem om een groter Jeruzalem te creëren. And to include some of the satellite towns like Ma'ale Adumim inside Jerusalem. En sommige van de satellietsteden, zoals Ma'ale Adumim, binnen de gemeentegrens van Jeruzalem te trekken. That would increase the population by another 250,000. Dat zou de bevolking nog eens met een kwart miljoen vergroten. And the third recommendation, Derde aanbeveling, is to redistrict those two neighborhoods outside the fence that we saw that had the bad Hamas presence. Die twee districten in Jeruzalem waar de aanwezigheid van het Hamas zo duidelijk is, buiten Jeruzalem te houden. To cut them out of Jerusalem, but not out of Israel. We don't want to give them to Hamas in the We willen ze dus Palestinians. buiten Jeruzalem houden, maar niet buiten Israël, want we willen ze niet zomaar aan Hamas overgeven. But they will still remain in Israel, but outside of Jerusalem. Ze zullen in Israël blijven, maar buiten Jeruzalem. And 1/3 of all the Arabs of Jerusalem live in those two neighborhoods. 1/3 van alle Arabieren in Jeruzalem leven in deze twee buurten. If all those recommendations are adopted, Als al die aanbevelingen worden aangenomen, we will move the demographics to 85-15. dan zullen we dus de demografie veranderen van 85 tot 15. And secure Jerusalem for all religions for generations. En Jeruzalem veilig maken voor alle godsdiensten, voor alle generaties. So today we learned about some great and difficult challenges and threats facing Jerusalem. Dus we hebben gehoord van hele ingrijpende bedreigingen voor Jeruzalem. King David tells us to pray for the peace of Jerusalem, David zegt ons te bidden voor de vrede van Jeruzalem. which we did and we continue to do. Dat hebben we gedaan en we moeten daarmee doorgaan. But we can also act for Jerusalem. Maar we kunnen ook handelen voor Jeruzalem. And now that you are all educated much more about Jerusalem, En nu u dus veel meer over Jeruzalem weet, I'm now appointing you all ambassadors for Jerusalem. benoem ik u allemaal tot ambassadeurs van Jeruzalem. And please join us in the battle and the struggle to keep Jerusalem united and secure. Alsjeblieft voeg je bij ons in de strijd om Jeruzalem veilig en één onverdeeld te houden. As the prophet Isaiah tells us, Zoals de for profeet Jesaja Jerusalem zegt, we will not remain silent. ik zal niet stil blijven om Jeruzalem. Thank you very, very much. Thank you, Chaim, for your very impressive presentation. The poser now and then the questions. Er is nog wat gelegenheid voor vragen. Wie wil er een vraag stellen of een opmerking maken? Hoe zit het met... Ik kom even met de telefoon moet ik denken. Microfoon naar u toe. Dan kan iedereen het horen. Hoe zit het met de publieke opinie in Israël als geheel ten opzichte van deze plannen? Want er is natuurlijk wel een verschil van inzicht, zullen we maar zeggen. What is the public opinion in Israel about all your plans and your organization? Because there are very different opinions in Israel. That's a very good question. Hele goede vraag. In fact, the Palestinian narrative for many, many years was the only narrative that people are hearing around the world and in Israel. Eigenlijk het Palestijnse verhaal was het enige verhaal wat mensen in Israël en over heel de wereld jarenlang gehoord hebben. Israel is very good on the military battleground. Israël is heel goed militair gesproken. But on the battleground of opinions, we are less good. Maar in de strijd van de meningen zijn we veel minder goed. And that's why organizations like Keep Jerusalem are the soldiers to try and fight this battle. En daarom is een organisatie als de onze de soldaten om te proberen deze strijd te strijden. And in fact, until a few years ago, 50% of Israelis were in favor of dividing Jerusalem. Tot enkele jaren geleden was in feite 50% van de bevolking van Israël voor de verdeling van Jeruzalem. Because most of them thought that East Jerusalem is all Arab.
Omdat de meesten dachten dat Oost-Jeruzalem helemaal Arabisch was. So just give it away and give peace a chance. Dus geef het maar weg en laat de vrede een kans krijgen. Our organization has brought tens of thousands of Israelis on tours in Jerusalem. Onze organisatie heeft tienduizenden Israëli's op tours naar Jeruzalem gebracht. And with extensive social media activities, we've managed to help change public opinion. En met de hulp van sociale media proberen wij de mening in Israël te veranderen. En dat lukt ook. But we still have a long way to go. Maar we moeten nog een lange weg gaan. And our organization works to impact public opinion. Wij proberen dus invloed uit te oefenen op de publieke opinie. And public policy. En de publieke politiek. So we work with politicians in Israel dus and we around the werken world. Samen met politici in Israël en over heel de wereld. Ja. Kunt u iets vertellen over de organisatie Ateret Kohanim, die probeert in Oost-Jeruzalem een toename te krijgen van de Joodse Okay. I understand the question. De vraag ging over Ateret Kohanim, wel eens van gehoord misschien, maar het is een organisatie die probeert de Joodse bevolking te doen groeien. Actually, I have a public part of my organization and a private part of my organization. Om de waarheid te zeggen, ik heb een publiek deel van mijn organisatie en een privé deel van mijn organisatie. The private part of my organization also deals in land reclamation. Dus het privédeel van onze organisatie houdt zich ook bezig met het verkrijgen van land. In fact, just as I arrived here today, I got an email offering a quarter of an acre property in East Jerusalem. Nou, vandaag kreeg ik juist een e-mail binnen waarin een stuk grond in Oost-Jeruzalem werd aangeboden. And that's what Ateret Kohanim does very successfully. En dat doet Ateret Kohanim heel succesvol. But our organization looks at the macro situation. Maar onze organisatie kijkt naar het totaal van de situatie. Because even though our organizations have saved or bought tens of houses, hoewel onze organisatie dus heel tienduizenden, as you saw from our problem, we need tens of thousands. U hebt gezien dat we tienduizenden nodig hebben. And that only the government can do. En dat kan alleen maar de regering doen. Ja. Die illegale bouw in Arabische buurten, waarom wordt daar niks aan gedaan? Of, ik begrijp het echt niet. What about the illegal building in Arab neighborhoods? Yes, the illegal building? Illegal building, yes. A huge problem. Dat is een geweldig probleem. And in fact, my next project that I'm starting tomorrow when I get back to Israel. Mijn volgende project waar ik morgen mee begin als ik terugkom in Israël. Is a project to research the extent of the illegal building in Jerusalem. Is een project om dat helemaal uit te zoeken, de omvang van de illegale bouw in Jeruzalem. The last time it was done was 15 years ago. 15 jaar geleden werd dat voor het laatst gedaan. And I estimate that every year the Arabs build between 1 and 2,000 units illegally in Jerusalem. Ik schat dat elk jaar de Arabieren tussen 1 en 2000 huizen bouwen in Jeruzalem. My estimate is that there are over 30,000 illegally built units in Jerusalem today. Mijn schatting is dus dat er meer dan 30.000 illegaal gebouwde huizen in Jeruzalem zijn op het moment. So we will be doing a research. Dus wij gaan onderzoek doen. But that's not enough, especially in Israel. Dat is niet genoeg, zeker niet in Israël. You have to change policy. Je moet de politiek veranderen. And after the research we are going to be doing a campaign, a public campaign, to bring awareness of this problem to the public. Nadat we dus dat onderzoek hebben gedaan, zullen we al het mogelijke doen om het publiek op de hoogte te stellen en ze bekend te maken met dit probleem. And then we are going to try get legislation passed to enforce new laws and old laws to stop this phenomenon. En daar zullen we dus proberen, ook op het terrein van de wetgeving, nieuwe en oude wetten, een nieuw leven in te blazen of nieuwe wetten te maken om dit probleem aan te pakken. This is a real existential threat to Jerusalem. Dat is echt een hele wezenlijke bedreiging
Israël, Jeruzalem. I've been traveling around trying to raise funds for this project over the last few weeks. De laatste paar weken heb ik rondgereisd om geld in te zamelen voor dit project. So we hope we will succeed, as it is really a true problem for Jerusalem. Dus we hopen dat we erin slagen om dit echte probleem van Jeruzalem duidelijk te maken. And it very much impacts the Christian population and the Christian quarter also in Jerusalem. En het heeft ook erg veel invloed op de christelijke bevolking, de christelijke wijk in Jeruzalem. My Christian friends from the Christian quarter of the old city tell me that Muslims have been infiltrating and taking over many properties in that area. Mijn christelijke vrienden in de christelijke wijk van Jeruzalem, van de oude stad dus, vertellen mij dat moslims proberen zoveel mogelijk eigendom te verwerven in de christelijke wijk. And that is because in general the violators of the law feel that they can do what they want because Israel is not responding. Deze mensen die dus de wet overtreden, denken dat ze alles kunnen doen vanwege het feit dat de regering van Israël er niet op reageert. And largely because of pressure from the European Union, for example. En voor een groot deel vanwege de druk van de Europese Unie bijvoorbeeld. Who finance illegal building in Jerusalem and in Judea and Samaria. Die zelfs illegale bouw financiert in Jeruzalem en in de Westbank. Onze belastingcenten dus. Ja. Wat is de invloed van de NGO's in deze kwestie? Can you tell something about the influence of the NGO's in this question? Oh my gosh. I could spend the whole night. Daar zou ik de hele avond over kunnen praten. There are various countries and organizations in the world who finance NGO's whose goal is to destroy Israel. Er zijn nogal wat landen en niet-gouvernementele organisaties, dat betekent dat weet u, die geld van alles financieren om ons in Israël te verwoesten. And these NGO's hide behind the facade of human rights. En deze NGO's verschuilen zich achter de façade van mensenrechten. People like George Soros, who is actually Jewish in America. De Amerikaanse Jood George Soros, hebt u naam vast wel eens gehoord. But a Jew and Israel hater. Hij haat de Joden. Jewish anti-Semite. Hij is een Joodse antisemiet, deze George Soros. And many countries in Europe, led by the European Union, that give millions of dollars to these NGO's. Heel veel landen in Europa, geleid door de Europese Unie, geven miljoenen dollars aan deze niet-gouvernementele organisaties. I'll just give you two examples of NGO's in Jerusalem. Ik geef u 2 voorbeelden van NGO's in Jeruzalem. There's one organization called Ir Amim. Er is een organisatie, Ir Amim. Which means one city for 2 people. Wat betekent 1 stad voor 2 volken. Obviously talking about dividing Jerusalem and giving the Palestinians the capital in East Jerusalem. Maar het doel is om Jeruzalem te verdelen en de Arabieren Oost-Jeruzalem te geven als hoofdstad. And just remember that all of biblical Jerusalem is in East Jerusalem. Je moet je realiseren dat heel Bijbels Jeruzalem zich in Oost-Jeruzalem bevindt. 67% of Ir Amim's budget comes from the European Union and George Soros. 67% van het budget van deze Ir Amim komt van George Soros en de Europese Unie. And other European countries. En andere Europese landen. There's another organization called Emek Shaveh. Een andere organisatie, Emek Shaveh. Which means, it's very difficult to translate, an equal valley. Ja. Betekent zoiets als een gelijk dal. Whose goal is to rewrite archaeology in Jerusalem. En het doel daarvan is om de archeologie van Jeruzalem te herschrijven. Made up of Jewish and Palestinian archaeologists and historians. Joodse en Palestijnse archeologen en historici zijn daarmee bezig. And for example, they deny that the city of David was ever Jewish. En zij ontkennen bijvoorbeeld dat de stad van David ooit Joods was. And if you've ever visited Jerusalem and been to the city of David, there are hundreds of artifacts that have been discovered, coins,
jewelry, shards Als u in that Jeruzalem attest geweest to the bent, Jewish dan history. weet u dat er ongelooflijk veel dingen gevonden zijn in de archeologie die de Joodse aanwezigheid in de stad van David bevestigen. And again, these NGOs are financed by foreign countries and organizations. En deze organisaties zijn gefinancierd door buitenland en buitenlandse organisaties. Where else do you see the blatant interference in internal affairs of a country? Waar elders in deze wereld zie je zo de geweldige invloed, hoe noem je dat, ingreep in de binnenlandse zaken van een land? That's another project that we have to do. Dat is een ander project dat we moeten oppakken. Ja. Wanneer we dit van u nu gehoord hebben, wat u uitgelegd heeft, is de vraag, is er dan nog überhaupt iets te verwachten van het vredesplan van de eeuw uit Amerika? Having heard all this, can we expect anything about the deal of the century? We respect the Trump administration very much. We hebben veel respect voor de regering van Trump. And we're very grateful for all the very pro-Israel actions that they have done in the last En we few zijn years. dankbaar voor de vele pro-Israël daden die ze de laatste jaren gedaan hebben. Moving the embassy to Jerusalem. Het verhuizen van de ambassade naar Jeruzalem. Recognizing Israeli sovereignty in the Golan Heights. Het erkennen van de Israëlische soevereiniteit in de Golanhoogte. And many other things. En nog veel andere dingen. I have heard rumors about the contents of the deal of the century, but nobody really knows its real Ik heb geruchten content. gehoord over de inhoud van dat deal of the century, dus het plan van de eeuw, maar niemand weet het precies. The rumors that I've heard from some high-level people Geruchten die komen van mensen op een hoge positie say that there is an intention to divide parts of Jerusalem. Die zeggen dus dat er intentie bestaat om delen van Jeruzalem te verdelen. Which, as you know me from the past hour, I'm not in favor of. En u hebt begrepen dat ik daar niet voor ben. And we are working, my organization is working to try and convince American congressmen and women and the administration that this would be a mistake. Wij zijn ook bezig om Amerikaanse congresleden en politici ervan te overtuigen dat dit een grote vergissing zou zijn. And instead of bringing peace, it will bring the opposite. En in plaats van vrede zal het tegenovergestelde brengen. However, we also know that the Palestinians say that the deal of the century, when it comes, will be dead on arrival. We weten ook dat de Palestijnen zeggen dat wanneer dat deal van de plan van de eeuw komt, dan zal bij de aankomst al dood zijn. So we hope the Palestinians will bring its demise before we need to do anything. Dus we hopen dat de Palestijnen, de Arabieren, het naar nul reduceren voordat wij het hoeven te doen. Kunt u iets zeggen over de agenda van Blue and White ten aanzien van deze zaken? Something about the Israeli politics. Can you say something of Blue and White, the agenda of Blue and White on these topics? I don't think Blue and White themselves know what their agenda is. Ik denk dat ze zelf niet weten wat hun agenda is. Because they really have a one-point agenda, which is to replace Netanyahu. Want ze hebben eigenlijk maar één punt op de agenda, dat is het vervangen van Netanyahu. But more seriously, they are made up of three parties. Maar ze bestaan dus uit 3 partijen, deze Blue-Wit. With a very wide range of opinions. Met een hele brede scala van opinies. Some of them center-right and some of them center-left. Centrum links, centrum rechts. I have met with some of the members of Blue and White. Ik heb sommige van de leden van Blauw-Wit ontmoet. And at least on the issue of Jerusalem, I have somebody to talk to. Maar tenminste op het punt van Jeruzalem heb ik iemand om mee te praten. I do a lot of briefings of members of Knesset. Ik geef een heleboel berichten door aan leden van de Knesset. And in the new government, there are almost half of all the new members of Knesset
Half of the 120 are brand new. De helft ongeveer van de 120 Knessetleden nu zijn helemaal nieuw. Which in some ways is good because I can educate them, we can educate them. Zeker opzicht is dat goed, want we kunnen proberen ze op te voeden. And that's a very important part of our activities. We do briefings and take them on tours and Dat is een give heel them this belangrijk information. deel van ons werk. Wij geven dus berichten door en we maken tours met ze. So we hope that we will contribute in helping their policy towards Jerusalem. En we hopen dus dat we kunnen meewerken aan een positieve politiek ten opzichte van Jeruzalem. Nog één vraag en dan gaan we stoppen. Goedenavond. Dag. Wat u zegt over Jeruzalem, geldt dat niet voor de hele Westbank? Want u heeft natuurlijk een groot aantal argumenten genoemd, maar zijn er nou argumenten die wel voor Jeruzalem gelden en niet voor de Westbank? Is what you said about Jerusalem not also the same for the West Bank? Correct. Correct. Personally, as you saw, I am a resident of the West Bank of Judea and Samaria. U hebt gezien dat ik een inwoner van de Westbank, ik woon in Bethel. I live next door Ramallah. Ik loop vlakbij Ramallah. In Bethel, the site where Jacob had his dream. Waar Jacob zijn droom had, dus Bethel. And I certainly believe in the integrity of the land of Israel, should all of it remain under Israel. Ik ben er zeker van overtuigd. Ik geloof dat de integriteit van het land inhoudt dat het hele land onder Israël valt. But Jerusalem is the heart. Maar Jeruzalem is het hart. And our enemies understand that if they can destroy or injure the heart, the rest of the body will go. Onze vijanden begrijpen dat wanneer zij het hart kunnen treffen, de rest uit elkaar zal vallen. And therefore, my focus is on Jerusalem to keep it whole so that the rest of the body will also be strong. Onze focus is dus om Jeruzalem heel te houden, zodat ook de rest van het lichaam sterk kan blijven. We are the cardiologists of the struggle for Israel. Wij zijn de cardiologen van de strijd voor Israël. Thank you. Thank you very much. Thank you. Nou, dat was een geweldige, indrukwekkende presentatie. U krijgt gelegenheid om een klein beetje mee te dragen. We gaan een collecte houden na afloop van deze bijeenkomst. Misschien dat je het mandje kunt doorgeven of... Ja, oké. En de collecte is dus voor de organisatie waar we vanmiddag over gehoord hebben. En er liggen machtigingen op uw stoel, zodat u, als u daar een bedrag invult, het kunt aftrekken van de belasting. Dat werkt mooi mee. Graag van harte bij u aanbevolen. We gaan direct pauze houden. In de pauze is er natuurlijk een kopje soep, koffie en thee boven. Ik maak u er ook attent op dat u audio-opname kunt bestellen. 1 cd voor €4, elke volgende cd €2. En een USB-stick met alle lezingen van de Israël Thema Talks is te bestellen voor €15. We beginnen straks weer om 7:30, het tweede gedeelte van deze presentatie. En als de collecte gedaan is, dan gaan we samen de zegen vragen voor de maaltijd. Neem rustig de tijd om het briefje in te vullen.
Hoe ver zijn we met de collecte? Nog niet zo heel ver. Ik stel voor dat we eerst samen een zegen vragen en dat het mandje dan bij de uitgang wordt geposteerd, zodat u daar uw geld in kunt doen en ook het briefje, of het briefje. Ja? Zullen we samen een zegen vragen? Machtige God, onze Vader in de hemel, uw naam zij geloofd en geprezen. We danken u voor het indrukwekkende verhaal dat we deze middag gehoord hebben. Wij bidden u voor de heilige stad Jeruzalem. Wij bidden om de vrede van Jeruzalem. Wij bidden om de vrede, de bescherming van de bevolking van Jeruzalem. Wij bidden u, Heere, voor de organisatie van Chaim Silberstein, dat u dat werk wilt zegenen, dat het effect mag hebben, vruchten mag dragen, ten gunste van Jeruzalem. We danken u dat wij ons daarbij betrokken mogen weten. Wilt u ook onze gaven daarvoor zegenen? En nu we pauze gaan houden, danken wij u dat dat mogelijk is. Wij bidden u om uw zegen over de maaltijd die we mogen gebruiken. We vragen u, Heere God, wees in ons midden en hoor ons in Jezus' naam. Amen. 7:30 gaan we verder met het programma